Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. In de Tweede Kamer in Den Haag is geschrokken gereageerd op het rapport van Amnesty International over de wijze waarop Curaçao Venezolaanse vluchtelingen behandelt. Curaçao zou de mensenrechten schenden, aldus Amnesty. Verschillende partijen hebben geschrokken gereageerd en willen snel met de Nederlandse regering in debat gaan. De VVD vindt dat Curaçao zelf verantwoordelijkheid moet nemen en de SP spreekt van een heel serieuze situatie waar Nederland internationaal gezien op wordt aangesproken. Curaçaose minister van Justitie Quincy Quirigori benadrukt dat Curaçao in haar recht staat om illegale Venezolanen terug te sturen. Er zijn geen internationale regels die dat verbieden. Quirigori heeft gereageerd op het rapport van Amnesty International en ook de kritiek vanuit de Tweede Kamer. Volgens hem staat Curaçao in haar recht wat betreft de wijze waarop het omgaat met Venezolaanse vluchtelingen. Curaçao had vorige week te maken met een vreselijk incident. De man Rogelio Rifaela schoot bij een crash in Santa Rosa de moeder van zijn kinderen neer. Daarna pleegde hij zelfmoord. De vrouw ligt nog steeds in het ziekenhuis en haar toestand is zorgwekkend. De man zal vandaag worden begraven en later deze week wil de crash haar deuren weer openen. De kinderen zijn dan weer welkom in een veilige omgeving, zo benadrukt de directie. Een nieuw parlementair jaar is geopend vandaag op Curaçao met gouverneur Lucille George Wouter die de plannen van de regering heeft aangekondigd. Statenvoorzitter William Millerson heeft gevraagd aan de parlementariërs om zoveel mogelijk samen te werken. Hij hoopt dat het komende parlementaire jaar vooral in het teken staat hoe het parlement Curaçao verder kan helpen. Een mooie avond in het SDK. Curaçao won met 10-0 van Grenada. Het was de eerste wedstrijd in het kader van de Nation League en Curaçao speelde Grenada van de mat. In oktober moet Curaçao uit tegen de US Virgin Islands en op 19 november in het SDK-stadion komt Guadeloupe. Maar de eerste wedstrijd is heel goed begonnen voor Curaçao tot grote vreugde van bondscoach Remco Vicentini en zijn spelers. Meer dan 1,5 miljoen Amerikanen hebben inmiddels hun huis moeten verlaten voor de naderende orkaan Florence. De orkaan komt naar verwachting met windsnelheden van meer dan 225 km per uur aan land in de buurt van de stad Jacksonville in Florida. Daarna stoot het door naar North en South Carolina en wordt het de heftigste storm in 3 decennia die deze twee staten aandoet. In India zijn bij een busongeluk meer dan 50 mensen om het leven gekomen. Het voertuig raakte van de weg in de deelstaat Telangana. De bestuurder verloor naar verluidt de macht over het stuur toen hij op een drukke weg uitweek voor een andere bus. De bus vervoerde pelgrims die onderweg waren naar een tempel in het gebied. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.